gekomen. Tijd voor een groot feest, dat wil je echt niet missen. Hier moet je zijn geweest. In Oostenrijk en Zwitserland, daar hebben we plezier. We zingen voor Oranje vol vertier. Feesten doen we hier. We zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia. We houden van het voetbal, we gaan er tegenaan. Het legioen dat laat de leeuw hier in zijn hempie staan. Hey! We hebben een sterk team voor een Europees toernooi. Wordt het Huntelaar of Sneijder of misschien Van Nistelrooy. Van Basten aan het roer in 88 kampioen. Het Oranjefeest daar is voor iedereen, voor het hele legioen. We zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia. We houden van het voetbal, we gaan er tegenaan. Het legioen dat laat de leeuw niet in zijn hempie staan. We zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia. We houden van het voetbal, we gaan er tegenaan. Het legioen dat laat de leeuw niet in zijn hempie staan. Ga staan en laat je horen, Holland nummer 1. We doen het met z'n allen en we pakken iedereen. En we zingen nog 1 keer. We zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia. We houden van het voetbal, we gaan er tegenaan. Het legioen dat laat de leeuw niet in zijn hempie staan. We zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia. We houden van het voetbal, we gaan er tegenaan. Het legioen dat laat de leeuw niet in zijn hempie staan. We zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia. We houden van het voetbal, we gaan er tegenaan. Het legioen dat laat de leeuw niet in. Van der Vaart, een tweemansmuur. Een tweemansmuur, daar gaat de bal langs. Komt richting de tweede paal. Buffon met 1 hand stomt de bal weg. Matthijssen zou kunnen schieten, maar legt de bal klaar. Sneijder, 1-0! We staan voor de Wesley Sneijder. 26 minuten gespeeld. Het is de ramp van Sneijder. Die denkt, nou dan doe ik het maar. Die bal wordt misschien onderweg nog aangeraakt door deze of gene. En komt het doelpunt dan nog op naam van een ander? Dat zal de vraag zijn. Maar Oranje viert feest, want Oranje staat met 1-0 voor. Zou het Van Nistelrooy zijn die de bal nog aanraakt onderweg? Krijgt hij dan het doelpunt achter zijn naam? Het lijkt er wel op. Ruud van Nistelrooy van dichtbij verandert die poeien van Sneijder voldoende van richting om Buffon helemaal op het verkeerde been te zetten. 1-0 en dat is wat we willen. De corner van de linkerkant van het veld wordt genomen met ook voor het doel natuurlijk Materazzi en ook Barzali. Komt die bal voor en wordt erin gekopt? Nee, wordt van de doellijn gered door Van Bronckhorst. En dan kan Nederland misschien snel gaan counteren. En dat Nederland wil snel counteren. Die bal moet naar links, ja. Daar is wat ruimte. Daar is Van Bronckhorst opeens meegekomen. De ruimte werd gezien door Van der Vaart. Naar voren, zegt Van Basten. De bal gaat helemaal naar de rechterkant van het veld. Kuyt kopt die bal en dan gaat Sneijder. De bal gaat erin. Het is ongelooflijk. We staan met 2-0 voor. De wereldkampioen staat met 2-0 achter. Wat een aanval. Wat een ongelofelijke aanval. De ruimte aan de linkerkant van Bronckhorst. Het doorkoppen van Kuyt. En daar is Wesley Sneijder. Nederland op 2-0 voor. De wereldkampioen. De wereldkampioen. Met 2-0 achter. Wow, 31 minuten gespeeld. Wat wordt dit voor een avond. Pirlo staat klaar voor de vrije trap. We zitten inmiddels toch al in de 78ste minuut van de wedstrijd. Het is bloedstollend spannend. Het is 2-0. Die marge is groot. Maar is broos als er een tegentreffer komt. De vrije trap van Pirlo gaat erin. Nee, wat een redding van Van der Sar. Een onvoorstelbare redding van Van der Sar. Want die bal die gaat er bij een normale keeper in. En Nederland komt eruit met Van Persie. Van Persie aan de linkerkant van het veld speelt naar Sneijder. Sneijder moet doorspelen naar Van Bronckhorst. Van Bronckhorst gaat richting het 16 meter gebied. Speelt de bal door naar Kuyt. Kuyt moet gaan scoren. En Kuyt scoort niet. De redding van Buffon. Nog een kans voor het Nederlands elftal. Geeft hem voor. En dan gaat hij bij Van Bronckhorst. En dan gaat hij. En dan gaat hij. Daar gaat hij. Het is 3-0. Nederland is door. Met een geweldige overwinning. Nederland is door naar de volgende wedstrijd tegen
Frankrijk met een overwinning op zak. Onvoorstelbaar. Weer Van Bronckhorst. Bij de tweede goal komt hij eruit. Bij de derde goal komt hij eruit. Nederland declasseert in ieder geval op het scorebord de wereldkampioen Italië. Nederland-Italië 3-0.